Goedemorgen. Kijk naar de hier van Weerplaatsen.nl. Op de Noordzee zitten wat dikkere wolken en ook een paar buien, maar die bereiken ons eigenlijk amper boven het land. een Paar hoge sluierwolken, maar vooral heel veel wolkenvrije luchten, oftewel volop zonneschijn. Langs de noordwestkust is misschien een paar wolkjes vanaf de Noordzee, maar waarschijnlijk ook daar vooral veel zon. Temperaturen aan zee rond de 25-26 graden, want de wind gaat naar het westen tot noorden draaien. Landinwaarts wordt het opnieuw heel warm, 30 tot 32, lokaal 33 graden. Ook vanavond schitterend zomerweer, je moet er wel van houden, want het blijft lang warm, 20 tot 26 graden. En opnieuw in het noordwesten, misschien kans op een buitje. Morgen zien we wat meer wolken over het land trekken, soms hoge sluierwolken, soms een paar dikkere plukken. Temperaturen blijven hoog, 25 graden aan zee, 30, 31 graden in het zuidoosten. Zondag is de kans op buien groter, wordt het nog wel heel warm en daarna zien we maandag de temperatuur instorten, maxima dan van slechts 21 graden. Dinsdag 22 tot 24 graden, later in de week gaat de temperatuur waarschijnlijk weer iets omhoog. Straks meer details op onze website voor het weer dit weekend. Ik ben Michiel Severin van Weerplaza.